Beide kanten van het traject gaan we uitbreiden. En als we de Parkstadregio met de Heuvellandregio met elkaar kunnen verbinden, nou, dat biedt een hele hoop mogelijkheden, niet alleen voor ons als Miljoenenlijn, maar natuurlijk ook voor alle toeristische ondernemers langs dat hele traject. Om die mooie regio hier in Zuid-Limburg één grote mooie toeristische regio van te maken. Want met de komst van een nieuwe Europese spoorwegwet kan de Miljoenenlijn weer aan de ene kant doorrijden naar Valkenburg en aan de andere kant naar Heerlen. Maar zover is het nog lang niet. Tot die tijd doen wij wel alvast ons huiswerk en zijn we bezig om samen met ProRail alle vergunningen die wij nodig hebben om dat allemaal rond te krijgen. Dat als de wet er straks ligt en door is, dat wij in ieder geval direct klaarstaan om direct naar Valkenburg en de rest door te gaan rijden. Momenteel wordt de wet behandeld door de Eerste en Tweede Kamer. En als de wet erdoor is, kan eindelijk datgene gerealiseerd worden wat voorheen niet mogelijk was. Als machinist heb je een rijbewijs nodig. En in Nederland bestaan er twee soorten vergunningen, rijbewijzen voor machinisten. De ene is voor op lokale spoorlijnen, zoals de Miljoenenlijn, en de andere is voor op het landelijke spoor. Dat kleine stukje tussen Schin-op-Geul en Valkenburg behoort tot het hoofdnet, daar rijdt Arriva op. En voor dat kleine stukje spoor, 2 kilometer, moet onze machinist de gehele wetgeving kennen van Groningen tot Zeeland. Dat betekent dus dat onze machinisten een hele lange opleiding nodig hadden, van 3 jaar in Rotterdam. Iets wat ook heel kostbaar is en dat was voor ons als vrijwilligersorganisatie niet mogelijk. En dat zal met de komst van de nieuwe wet ook niet meer nodig zijn. Iets wat Miljoenenlijn als muziek in de oren klinkt. Nou, en als we straks ook het Parkstad en het Heuvelland nog meer met elkaar gaan verbinden, dan verwacht ik een enorme groei in het bezoekersaantal. Als we dan nog verder gaan dromen, dan zal 1 trein op de Miljoenenlijn ook niet genoeg zijn. Althans 1 stoomtrein en de railbus achter mij, dat wordt te weinig. Dan hebben we ook een tweede locomotief minimaal nodig. En daarvoor zijn we dan weer op zoek naar nieuwe machinisten, conducteurs en andere vrijwilligers bij ons.